Oh, het is het heel koud. Maar ja, veel noordelijker komen we ook net met de brandweerboete, gewone boete zit ik boot. Verzund in Gennep, onderweg naar de Vasselovend, met natuurlijk de hoogheid van Bombakkes. Dank dat wij mogen zien. Wij zijn er heel blij omdat jullie hier bent. Dank Het jullie is zo noordelijk dat door zelfs Noord-Brabant is, hè? Dat is hier heel dichtbij. Ja. Wie doet je dat zelf met die kou, hè, man? Dat is echt net normaal. Nou, het gaat wel goed warm houden en Ja, dat is natuurlijk van, hé, dat kent ze er tegen. Ja, kunt allemaal goed. Ja. Ik hoop voor feest van maken binnen, had ze er zin in, denk ze. Dat weet ik zeker. Oké, dan gaan we er binnen. Dit is Vasselovend, gasten! Moment met ons een bootje, Vasselovend vieren op de Maas. Vandaag in Gennep met ons vlootje, dansen, vieren, zingen, vertellen, zwieren en spring op de B. Hey, B, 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 van Ende tot de Mokkerij, zo in de boot. Hey! La, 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 la. Hey, Ruud Beste! Ja, ik ben er binnen. Oh, wij moeten er nu. We zijn begonnen al, hè? Goedenavond, Gennep. Ik zoek van Anne. Wat is het gezellig met gans veel artiesten. Hij zoekt de winnaars van de TVK komen langs. We eens even denken wat we nog niet... Oh ja, even net heb ik nog niet genoemd. Ja, wel, ik wel genoemd. Dat zijn de winnaar. Het is super gezellig. En in volle bak Bombakkes is hij. De Waggeleers zijn hij. De Colorado Gevers Gennep naar de Guren. En we zoeken voor een Gennep. Het is super leuk. Ga maar eens kijken wat hij allemaal te zien is. Dat weet zo omdat zij moet zien. Kijk eens aan door. Oh, wat lekker weer. Prachtige zonweer. Fantastisch is dat toch. Kijk eens. Het Bombakkesriek. Met zittingen, met rondtocht. Dat is ze allemaal te doen. Gatveld Prinsen met prachtige posters. De residentie van Bombakkes. Kijk eens aan de eigen hoedang, man. Wie goed is dat wel niet? En alweer een poster hebben we heel goed gegeven aan vormgeving. Het prachtige stadhuis. Waar we straks nog op terugkomen. Jazeker. Op de B, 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 van Ende tot de Mokkerij, zo in de boot. Hey mannen, zit je daar klaar voor? De oud-prinsen. En de eerste stroomt maar door. Er is al heel wat water door de eerste gang. Kijk het toch eens schoon, kijk het toch eens schoon. En als je boven op de brug gaat staan, dan zie je het water gaan. Onze Jan zat aan de waterkant. Er is een visger in de hand en de angel er zat een dikke pier. Oh, wat een eredier. En de neers, en de neers, en de neers, die stroomt maar door. Er is al heel wat water door de neers gegaan. Kijk het toch eens schoon, kijk het toch eens schoon. En als je boven op de brug gaat staan, dan zie je het water gaan. En Jan smeet toen zijn visger uit. De angel vloog in het kruid. En wel aan de andere kant, in het Otersomse land. En de neers, en de neers, en de neers, die stroomt maar door. Er is al heel wat water door de neers gegaan. Kijk het toch eens schoon, kijk het toch eens schoon. En als je boven op de brug gaat staan, dan zie je het water gaan. Jan is toen naar de overkant gegaan. Daar zag hij een heel mooi meisje staan. Die stond aan de waterkant met de pier in de hand. En de neers, en de neers, en de neers, die stroomt maar door. Er is al heel wat water door de neers gegaan. Kijk het toch eens schoon, kijk het toch eens schoon. En als je boven op de brug gaat staan, dan zie je het water gaan. Dus er nog een complete fout. Intussen wier het loter, de maan scheen in het water. De bierden had plezier, och wat een gelukkig dier. En de neers, en de neers, en de neers, die stroomt maar door. Er is al heel wat water door de neers gegaan. Kijk het toch eens schoon, kijk het toch eens schoon. En als je
je boven op de brug gaat staan, dan zie je het water gaan. Daar is al heel wat water door de Niers gegaan. En ik het ook eens gaan, en ik het ook eens gaan. En als je boven op de brug gaat staan, dan zie je het water gaan. Ja, zeker. De oud-prinsen. Ik wil Nol, dan kan ik gaan. Nol, kom er even bij alsjeblieft. Als Gennepse leedjeskenner. Hij levert de microfoon netjes in. Ja, dat is gelijk. Dames en heren, Nol Nooi. Mag er best wel klappen, ja zeker. Nol, kom erbij. Want ja, typisch Genneps leedje is de Nierst, zegt hij hier. Ja, Nierst. wij Gennepenaars zeggen de Nierst. Maar ja, vroeger was het de Niers. En de liedjes staat de Niers. Maar wij zingen toch met z'n allen de Nierst. Dat gebeurt ook Ja, niet. dat is misschien van het dranggebiedje of niet, met die oud-prinsen. Nee. Dat, op een of andere manier is dat een Genneps woord. De Nierst. Oké. Nog een keer een applaus voor de oud-prinsen. Wat gaan we doen, Ruud? We gaan prinsen kwizzelen en dat betekent dat we Gennep een beetje op de kaart gaan zetten met hulp van de hoogheden. Je ziet hij de bel staan. Hoe is die bel? Laat me huren dat de bel is Laten ze de bel even laten huren. Doe maar. Goed zo. Alle goede Een bel. hele fijne bel. Ja, zeker. We spelen de quiz met Prins Stan den Eerste van Colorado Kevers van de jeugdvereniging en met Prins Stefan den Eerste van Bob Bakkes. Ja, Die van de zeker. snelste. Ja, Die van de zeker. snelste. Hey, weer keuzevragen. U voor Gennep dus en omgeving. Wens het antwoord eens te weten. En een map geven. En gaat roepen. De verlezer, daar lukt een veer. En daar zit sorry op camera. En de winnaar had gewonnen. Zo goed voor het spelen. Vraag 1, nog eten. Het had even geduurd, maar het Bob Bakkes is nu sinds een paar jaar lid van de SLV, de samenwerkende Limburgse vastelovensverenigingen. Wieveel verenigingen zitten erbij? Zodat er A, 16, B, 11, C, 17. Wat zei ze? B. Is fout. 1-0 voor Bob Bakkes. Oh, ja, we kunnen het al. Ik krijg helemaal een punt nu. Vraag 2. Wie werd er in 2009 uitgeroepen tot grootste Limburger? Is dat A, B of C? A. Is fout, want het antwoord is C. Jan Linders. 1-1, weer spannend. Goed opletten. Ik ga 3 zaken, dingen opnemen. Eén van de 3 is het oudste. De vraag is welke? Antwoord A. Het stadhuis van Maastricht. Antwoord B. Het stadhuis van Gennep. Antwoord C. Prins Ton den Eerste van de Waggeleers. Prins Tom van de Waggelaar. Dat is goed! Dat is goed! Hey! Dat betekent dat de Colorado Kevers had gewonnen. Ik wil sorry zeggen op camera's. Het spijt me, sorry. Bart, toen is er ook weer de Burgondier machine. Moest even gaan proeven. Sfeerproeven. Lukt dat een Het is beetje? niet gezellig, joh. Dankjewel, jongens. Wat een sfeer, wat een sfeer. En doe dat, verheugst doe ik het meest op met de vastelovend. Nou, om heel veel schik te maken met iedereen gewoon. En ik kreeg immer kippenvel als de soepkoel begint en het zuntje zien en dan beginnen die eerste klanken met zo'n singeleboe. Wanneer krijg je kippenvel? Dat begint denk ik vrijdagavond al met het open huis. En wanneer heb je dan echt kippenvel? De hele avond. De ganse dag met een blip. Of was het was poepen, dat ken je ook. Hey, dankjewel. Hey, we gaan naar de eerste, nee, de tweede engel van vandaag. Het weer hartstikke leuk. Het is verrekt, is mooi. Het is dingen ritme, maar dan met puntjes ertussen. Daar komen ze. Goedenavond. Als hier de muziek met is lekker klinkt, iedereen werd goed, normale ritmes springt, dan kunt er het gevoel, joh, wie kent het niet, is een zondag. Ja, Gennep, ik wil lekker shaken. Het ritme van de voet is verrostel en plezier, dat is goed beschreven en zo doen we dat hier. Het ritme onderstrollen, in en al muziek, dat maakt ons dus zo uniek. Is een drummer hier, joh, dan tikt hij steeds eraf. Hier nikt dat is zeker, ik heb geen switch af. Het tempo werd bepaald, een sleutelvinger op los. Het ritme hier is gezond. Ritme van vasteloven oorlogs, als sneller slok. Ritme van vasteloven, dat van goed op en door. Of anders die shaken, als iedereen wat swingt. Nog Limburg is die ritme. Nog Limburg is die ritme. Ja!
We stroomt nou dubbels in de slag. Joh, is muziek die zit al dagen in de kop. Dus hier kan niks tegen op. Nou, kom op, Marty. Als de stad de kleuren, dan komt er een moment. Dat dit mooie ritme op bergen en de kent. Dit zal ons niet breken, dus ritme kom maar vlug. Met vaste lopen. Oké, dat zie ik. Ritme van vaste lopen, lodos. Als jij dan sloot, ritme van vaste lopen. Dat zal nooit zo begon. Ons handels bieden shaken, als iedereen er swingt. No Limburg, is die ritme. No Limburg, is die ritme. Oké, even klappen. Ritme van vaste loven, lodos. Als sneller slot, ritme van vaste loven, dat zal. Ritme van vaste loven, lodos. Als sneller slot, ritme van vaste loven, dat zal. Nooit zo begon, als anders niet te shaken, als iedereen er swingt. No Limburg is die ritme. No Limburg is die ritme strikt. Als anders niet te shaken, als iedereen er swingt. No Limburg is die ritme. No Limburg is die ritme strikt. Wat een feest op de brandweerboete, gewone boetezittingboot die langzaam richting de Vastelovend vaart. Langzaam dat grote evenement, de brandweerboete, gewone boetezitting in Venlo. Dat is een traditie, maar binnen die boetezitting hadden zich allerlei nieuwe tradities gevormd. En eigenlijk, Beppie Graf als afsluiter, huut erbij. Onbetaalbaar. Onbetaalbaar gigantisch. Altijd als Beppie kwam, leek net alsof er een soort, ja, een soort batterij aanging in dat publiek. Ik heb laatst bijvoorbeeld een keer, ik stond voor te kijken van Beppie Graf bijvoorbeeld. Moesten we ergens spelen en die ging je zingen. En nou, die ganse tent, ja, die zongen dat echt van voor tot achter helemaal mee. Ze had net zo goed de muziek goed kunnen zetten en de hoes kunnen gaan. Hij die tent gewoon doorgegaan. Prachtig, geweldig. Ik heb het nooit begrepen ja, of dat de traditie was van dat iedereen wist van de uitsmijter, het uitsmijtertje komt nog. Ik weet het niet, maar dat vond ik wel een fenomeen. Begin maar eens met de hand over die koppen klappen. En dit is net het titelrunchje. Ik zing vandaag het hoogste lied. Je haalt zich een stum zo goed met deze daar. Nou, toch een kwestie denk ik van een beetje opletten, niet te veel optreden. En ja, toch op tijd naar bed. En ja, het moet zeggen, dit jaar is het voor het eerst ook helemaal door. Normaal ben ik toch wel een beetje hees, maar ja, het is goed gelukt dit jaar. Ja. Zien we dit volgend jaar weer terug in de zoek? Zeker weten. Bodycump is feest. En ze straalt het uit en ze deed dat op een soms achterloze manier. Het leek alsof het er geen moeite kost, wat natuurlijk, ik weet dat dat waar zo is. Ze moet er ook keihard voor werken. Oké, we doen nog een liedje. Maar natuurlijk wil ik dan niet. Zomaar niet zingen voor u. Ik ben bang dat het vandaag voor mij niet opgaat als de lange en even bij blijft staan. Ik moet zeggen, zolang is tot er tussen de luistertijd valt het niet op, maar dat is een stuk, ja. Ja, ik bedoel de lijnen.
Frans Berhenne, die had een keer met een briefje, altijd nog tijdens de zitting, dat was niet voorbereid, had hij gevraagd of er Beppie ten huwelijk mocht vragen. En ik had me even geïnformeerd, ik wist dat dat allemaal netjes was en Frans is een geweldige vent. Hij stond ook met kop en schouder boven het publiek uit en houde altijd zo'n rode naast op. Alsjeblieft. Dank u wel. Dit is een Dank u wel. Zonnebloemen. En hoe kan de zon voor mij gewoon nog wegblijven? En stiekem in mijn buurt bij schijnt de zon, dikke. Als ik dit zing, die alles op wat is dit mooi. En dat deed dat op zo'n verfiende, leuke manier. En toen heb ik gewust dat dat in orde was. Heb ik gezegd, ja, kom maar op de bühne. Beppie had er ook geen problemen met. En toen heeft hij daar een toneelstukje gemaakt wat zo geweldig was. Dat we dat een paar jaar herhaald hebben. Al eerste keer het angst houden met Beppie. En dat deed hij heel verfiend, dat was geweldig. Nou, die reep, op wie het heel stil was, op het moment dat even zo, weet je, dat het geluid weg werd, Beppie wil ze met me trouwen. Nou ja, en toen heb ik ja geroepen. En toen kwam die man het jaar daarna, kwam er met een bos bloemen. En toen ging ik op de knieën. Toen kwam gewoon een ring. Ik heb die ring, heb ik zelfs nog. Beppie, het heb ik goed en dik in de antracietkleurig peksketen staan. Met een mooie ronde V-hals. Ik möchte nou deze ring aansteken. Ik strooi natuurlijk al heel lang op en ook in Venlo. Dus dat kostte de lui toch ook wel mijn leedjes. Ik bedoel, die kindsmistrale was van 67, dat weet ik wel, je had er vertrouwde. Ja, dat zongen ze in Venlo ook. Dus ik denk dat het daardoor ook kwam dat dat vanaf het begin goed is gegaan daar. De prins van Grubbevoors deze keer. Heel bijzonder. Jongens, gezondheid. Op de vastelavond. Overal waar ik kom en Beppie is er, dan komt er een borrel tevoorschijn. En eerst ging dat nog makkelijk met een stek die ik extra gemaakt had voor de bij te komen. Maar ja, dat stekte me ook niet meer mee. Dus nu is het hier door wat vragen en dan kunnen we het er net zo goed dus. Gewoon doorgeven. Doorgeven, ja. Ja, wacht even, ik kreeg even nog wat te drinken. Oh ja, val niet van de trap. Even eens door. Oh, de cameraman kan het wel even doorgeven. Oeh, dat gaat maar net goed. Proost, dames en heren, Beppie Kraf. Jongens, op de gezondheid. Van Ooyen, dat is ook jaren geleden begonnen. Dat hij een stek had met de planks gedropt en een jongen klaar. En die deed dat dan vanuit het publiek. Stik me dat toe. Dat is ja, allemaal van die dingen die is de drijk, dat is de traditie, ja. Ik wil nog allemaal even gezondheid wensen. Op een fijne vastelavond. Gezondheid. Er zijn al aardig een flesje jonge kloren doorheen gegaan. Maar ik moet zeggen, ik heb ook een keer een flesje jonge kloren teruggekregen al dus. Ja, ze is er zonder tegenbericht. Ook dit jaar bij Joa Beppie de Kums. De brandweer Boete Groene Boete-zitting samstig aanstaande in Venlo. Middels in de stuurhut. Zal ik Duits reden jetzt? Oder? Ja, dan kan Duits reden of Holländisch. Ja. Of een beetje gemixt, is misschien wel het mooiste. Ja, Ton Simons zit namelijk van HCV Hommersum. Ja, Hommersum is een kleine dorp. Hier net wat over de grens. Maar best eerlijk, daar komen ze niet vandaan, hè? Nee, we komen hier gewoon uit Limburg. Ja. Waarom dan een Duitse vereniging? Nou, wij wouden zelf een carnavalvereniging stichten. Maar ja, iedereen had het al hier in de buurt. Ja. Elk dorp had al zijn carnavalvereniging. Dus toen dacht je, pakken een Duitse, dat is in ieder geval anders. Hier net over de grens, dan gingen we ook met de kermis en dan met, noem maar op. En die vrouwen van ons. Die komen uit die buurt, dat is hier wel een Hollandse kant, maar dat is, vroeger was dat... Maar is dat ook de pauwenveren anders zien? Nee, de pauwenveren is ontstaan, ja, bedoel ik, we hadden wat een verzante verkost natuurlijk. Dat was gewoon een bezuiniging? Ja, we hadden natuurlijk niet veel geld in het begin natuurlijk. Nou, ging ook het geld dan van de contributie naar consumptiebonnen misschien wel? Ja, meestal wel, zo was dat bij een vereniging, bij de Hommersumse vereniging gehoord natuurlijk, dat wel, dat beeld. Nol, even in alle eerlijkheid, die oprichting wordt er eigenlijk omdat je wordt net zo tevreden met bombakkes, hè? Ja, bombakkes op zich, maar... Nee, daar was ze net tevreden met, Nol, kom op. Nee, dat klopt wel. Ze waren te veel in het harnas, moet ik zeggen, te veel regeltjes. Wij willen het wat losser maken. Wie hadden dat gedaan? Wat is er dan door u ontstaan wat lekker los is in Gennep? Ja, wij zitten veel meer tussen de mensen en we doen heel veel met de mensen samen. Huien en zo was dat mot. Sorry, huien?
Heuien noemen we dat een beetje. Dat is het hooi van het veld holen in de zomer. Ja, dat noemen we, maar hier in de plat noemen we heuien ook een beetje. Ja, wat doen we wel? Dat is heuien, ja. Vroeger, we moeten nog eens wat heuien. Ja. Dus Hommersum duwt hin, zou ik maar zeggen. Ja. Ja, zo moet het zien, ja. Maar Hommersum, dat was meer, volgende week. Dat is de HCV, de Hommersumse carnavalsverein. Die wilden er een beetje losser maken. Een beetje carnaval wie niet. Dat staat ook op onze vlag. Carnaval wie niet. Dus we willen altijd een beetje een andere carnaval. En zo moet het gevierd worden? Ja, zo moet het gevierd. Fine wij. Nol, dankjewel. Bart, is er nog te zingen bij dich of zo dadelijk? Ja, we gaan zeker zingen, ja. We krijgen eens een bumpertje of niet? Oh, dat is gaar niet. Je verstaat, je bent hartstikke leuke lui Nevenijn. En al het goede kun je op Venrooy. En van onder zeggen ze ook, en niet alleen Mieke, maar vooral ook hier Nevenijn. Geef ze een applaus. Het peloton door de heuvel swingt. Een zoervlees over de frieten glijdt. De schutterijen de piezenstrijd. Moeder Mazos weer iets spanning houdt. Verhalen weer deur verteld. Van Koepel, Sjoes en Mollebot. Tot Korenwolf en Bergelkroon. Alleen de burgemeester is verkennen, Ruud. Ja, kijk, dit is eigenlijk misschien wel de leukste ruimte van de boot. En die werd dan geclaimd door de regisseur. Dat is Erik, dat is de met het genderneutrale matrozenpetje door. Dat is de baas, hij. Daarneven zit Bart en Jolien is er. En hij zit gewoon in het te gamen. Dat is, ja goed, dan moet ook natuurlijk Fortnite gespeeld worden. Dat kan ze zich wel voorstellen. Erik vergon nu nog een repo, hè, toch? Reportage. Kijk op het draaiboek. Oh ja, de top 11-11 die loopt natuurlijk in volle bak richting Ochtenvasselovend. Daar werden de leedjes even afgeteld op de ganse provincie. Willekeurig, met prachtige verhalen. Bijna in al die leedjes. En daarvoor moesten we even op een streeg. Go! Dank je.
dat heeft echt heel veel gebracht. En dan wil ze nu nog, als ze bellen voor de verbokingen, na 14 jaar is ze nog veel laten. Dat is... Ik heb het alleen maar van dromen. Race, dat is een heel goed luts. En altijd een voor een grapje. Maar geet het boven een muts. Schreef ze keihel. Met belepje. Dat heb ik op de wc verzonnen. Dat is geen occult. Ik heb op de wc in de klapbord liggen. Ik schreef dan liedjes en teksten. En dat is me ingevallen, de tekst. De melodie een beetje. Ik ben naar Ludito gegaan. Ik ging zelf geen muziek schrijven. En zodoende zien we samen gaan zitten. En heeft Ludito dat bij je uitgewerkt, de muziek. Het eerste stuk dat moet dan gewoon rustig gebeuren. Dus dan, ja, dan pak je moet akkoorden, dus dat er geen melodie meer loopt. En dan moet een intro komen en dat moet meteen knallen. Vroeger heb ik klein, maar heb mijn oma dat dus gezegd. En dat bleek dus vroeger was dat in het huidige maandverband. We zijn een maandverband en dus zou je zeggen, met mijn lapje hebben ze over een maandverband. De mensen weten dat niet, maar goed. En het is ja, een kreet van verontwaardiging. Ja, we moesten het doen met wie lapje toen eenmaal geproduceerd was. En al die dingen kwamen erbij. De Riegel ging door de accordeon. Dan heb je zo in één keer een ganse andere kiek op dat nummer. We hebben een auditie gehouden, ik weet niet wie van vrolijk tot er van zien geweest. Ja. We waren allemaal niks, we waren allemaal niet ordinair. Ja. En dan kwam het Aard van Miek erbij. En wie ordinair door maar kleken, maar dat was juist een goeie klagen. Met mijn lapje. Kraag is ook gewoon de eenvoud van het nummer. Gewoon simpel, makkelijk, de kreet. En zelfs na 14 jaar was het nog leuk. Gisteren waren we heel even een café het Roze Hoedje en dan stond er met mijn lapje. Ik zijn 14 jaar oud en toch. En dan je zou zeggen, oké, dat blijft hangen, maar wat dat betreft heb je niet zoveel van die dingen. En toch, dat weet je, dat lapje, dat ze vraaien krijg je vaak. Morgen om 10 uur is dit het eerste liedje in de top 1111. Hans Dupont, dus met mijn lapje, een echte klassieker. Verzonnen Gennep op de brandbeerboete, gewoon een boetezittingboet. Het is hij, hutje mutje. Wat voor een liedje dan ook doen. Goed zat! Alles onder controle was de lovend gecheckt. Smink op sluit en het tekstje perfect in het deuren geslopen. 3 dagen voor de deur en ben ik weer bij hem. Liever weet de katervuur, alle remmen kunnen los. Er is geen halve aan. Waar gaan we dan naartoe, dan weten we waar alles gaat. Doch, waar het heutje mutje is, heutje mutje is. Waar het heutje mutje is, dan moet het mee zien. Hangen het bier nu de traan. Kunt er niet meer in waar het hutje mutje is, dan moet je zien. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Is het afdraaien vol en je kunt er niet meer in waar het hutje mutje is, dan moet je zien. De ramen beslagen, het is gezellig druk. En als we het willen, geen van die bandenkruk. Voor een Polonaise is het wel wat krap. En willen wat bestellen, je kunt niet beter tap. Dit is pas gewoon niks te gek, alles kan. Dan moet het toch naartoe, dan weten we waar alles van. Doch, waar het hutje mutje is, hutje mutje is. Waar het hutje mutje is, dan moet het mee zien. Hangen het bier nu de traan en je kunt er niet meer in. Waar het hutje mutje is, dan moet je zien. Ja la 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 la. Is het afdraaien?
rommel van eigens op en neer. Het vastgeloofsritme, dat smaakt dan gewoon naar meer. Pak elkaar maar vast en 4 minuten hier is het hutje vol. Zie je zeker niet alweer. Door waar het hutje is, voor het hutje is, dan moet je mee zien. Hangen de bier en nu de kraan en je kunt er niet meer in. Voor het hutje is, dan moet je zien. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Is het afgeladen vol en je kunt er niet meer in. Voor het hutje is, dan moet je zien. En is het afgeladen vol en je kunt er niet meer in. Voor het hutje is, dan moet je zien. Hutje, hutje. Hey, Koen en David, kom even. Ja, la, la, ja, la, la, la. Kom even. Wat een gezelligheid, wat een gezelligheid. Ja, geweldig. Hey, jongens, dan moet je me toch even vertellen. Hè. Dit is natuurlijk te gek hier op de boot, maar je hebt met LVK gestaan. Wie vult dat? Dat is kippenvel. Dat is gewoon echt kippenvel. Geweldig om mee te maken. En het smaakt eigenlijk wel niet meer. Hoe moeilijk dat ook is, maar het smaakt wel niet meer. Dus je gaat weer je best doen. Ja, zeker. Maar eigenlijk het mooiste was, die LVK, dat waren 3 minuten. Dat waren prachtige minuten. Maar wat er rondom gebeurt, in ons dorp, rondom ons heen, dat is ook fantastisch. Wat doen de mensen? Wat doen de mensen? Was ze daar als helden binnen gewoon? Ja, eigenlijk binnen wel. Ja, ik denk dat er was wel een diep gaat, zoals dat zeggen. Maar dan gelukkig de vrouw weer, die wekt me denk ik wel op. En dan hebben we 2 vuurtjes op de grond. Maar dat komt goed. We hebben samen echt geweldig genoten. Geweldig. La, ja, la, ja, la, la, la. Hey Ruud, heb je de streak lang klaar? Ja, we hebben ook heel metgezongen met Hutje Mutje, maar intussen inderdaad een bijzonder museumstuk, weet ik eigenlijk niet. Ik zou het zo met het café kennen nemen, want ik ken een hoop geleerders in. Gerard van Buren, ja, de best conservator van het Bombakkers Museum, mag ik dat zo noemen? Ja, dat is natuurlijk, geef het beestje maar een naam, hè. Ja, nou hebben we bij deze gedaan, hè. Ja, dat... Wat kijken we nou, want dat is wel even interessant. Nou, eigenlijk is dat gemak voor de maartzitting. Oh, dat is even te vroeg. Ja, nee, dat hebben we jaren terug ook op de maartzitting, konden we wat metnemen. En voor een bier neer te zetten, dan konden de hand vrij houden. En dan bleef het bier koud, hè. Maar ja, nou wordt het, je hebt het gehoord op dat liedje net, hè. Ja. Hutje mutje. Zo gaat dat, hè. En op de maart is het voor zo hutje mutje vol, mogen we dat niet meer metnemen. Dus toen dacht ze, oh ja, dat is echt jammer, hè. Toen dacht ze, ik pak me een paar schroefjes en dan gaat bijvoorbeeld dit erop. Dat had ik er al op zitten. Oh, dat hoort er al bij. Dat was allemaal klaar, hè. Dit is het strikijzer, hè. Maar dit is, ja, dat is, jongens. Dan moesten de bonnen onder, hè. Dan moeten de bonnen ingeschreven worden. Oh, maar nou zit je nu al een half minuut, een anderhalf minuut voor een springpang praten. Wat is er aan de hand? Hé, we doen even de bingo. Kan dat? Ja. Even weer. Okay. Pak even de luidjes. Pak even de luidjes. Heb je de luidjes erbij? Heb je de luidjes? We gaan even bingo, hè. En dat gaat dan zo. Ik rammel. Je moet je even met de veut op de grond rammelen. Trrr, even een roffel. We gaan voor een sjaal en een tuut nonnenvot, hè. Wij willen die heel graag winnen. Oh, wat hebben ze voor nummer? Het is geworden 543. 543, waar heet dat? Waar heet dat? Ja, kom maar. Kijken of het goed is ook. Jawel, kijken. Nee, klopt niet. Jawel, klopt wel. Proficiat. Tata, de sjaal. Die tuut nog een vlok heb ik gelagen. Ga maar weer weer, die streekplank. Is goed, man, die streekplank. Nee, goed, maar hij kan er voor een soort historisch overzicht maken, wat hij allemaal opzet. Het zijn allemaal medailles van de prinsen, hè? Maar wat ik even naar toe wil, want ik ben de rekensom een beetje kwijt. Dit is 70 jaar Bombakkers, maar eigenlijk bestaat er 73 jaar, daar snap ik al niks van. Nee, we zijn in 46 opgericht. 1, 2, 73 dus. Ja. Zo ik net niet never. Maar we mochten in Gennep geen carnaval vieren. Hè. In 46. Mocht. Dus ze worden geen prins. In 48 en 49 is er geen carnaval hier. Dan moesten we toestemming hebben van Maastricht. En die kregen dat niet? Nee, die bemoeide zich er niet met. En daarom is het op bij Brabant gegaan. Nu snap ik het.
Ik wil even een pleertje, want ik ga net voor niets een deskundige ook heen. Nolnooi. Wat is dit? Wat is dit? Moet ik eens even kijken. Ja, dat is kritiek verzameling, hè? Stichting van de Leut Express. Ja, nee, dit ding heb ik niet, bedankt. Oké. Enige pleertje dat de verzamelaar net heeft. Nee, maar dat is van Sra, hè? Die verzamelt zijn dingen. Kijk. Maar, ja, dit is ook leuk, hè? Dat is een keers. Dat is de keers. Ja. We hebben, in Gennep hadden we de Leut, of de NBDS, de Noord-Brabants-Duitse Spoorweg. Zie je, weer Brabant. Ja. Ja, dat heb je nodig, hè. Maar omdat die is opgeheven en om nog ene keer met de trein over de Maasbrug te gaan, de echte lijn Bokstel-Wezel. Laatste ritje. De laatste rit met de trein. En dat is in 66 geweest. Het is wel allemaal lang geleden, dus hadden hier een prachtige expositie, die is te bezoeken. Ja. En verzet een linkje op de website l1.nl. Dankjewel heren, dankjewel voor deze prachtige striekplank vooral. Die zou ik ook wel met willen nemen naar de boetezitting. Maar ook daar is het hutje-mutje natuurlijk. Samstig is het zoiets, Gans Limburg kijkt er naar uit. Maar zeker in Venlo zijn de lui door mee bezig. Let maar op. De muziek tijdens de Vasteloven des Eind is daarbovenin stonden DJ's alle dagen natuurlijk te draaien. Met dat we geen live muziek hebben, dan hebben we daarachter bij Bonaparte en bij Hotel Puur, daar stonden de hoofdpodia's. Bij Bakkerie Rutte, daar staat eigenlijk de Joekspellenparade. Ja, en dan kun je eigenlijk op een gegeven moment zien dat gewoon de hele parade hier vol staat met mensen. Ja, dat is nou heel moeilijk voor te stellen. Want ja, dat is eigenlijk nou niks, maar ja. Ik zou zeggen, vanaf de vrijdag staat het heel volle bak. De muziek houdt eigenlijk in dat we met alle kroegen bij elkaar hebben gezet van oké jongens, wat zien elke favoriete vastelovensnummers, van wat vinden onze gasten leuk, zodat de DJ's van hun tol goed kunnen weten van wacht eens even, dit moeten we draaien met de vasteloven. En dat is natuurlijk alle kasteleins die al van tevoren ook vastelovend hebben gevierd, dus van de gasten weten van oké, welke nummers wilt je huren, ja, die kunnen we door mee in mij pakken, waardoor we eigen goed geheel hebben, waardoor we alles weten. Wacht eens even, dit is hetgene wat de Venlose publiek wilt hebben. Maar dit gaat eigenlijk dus wel een beetje een machtspositie in de vasteloven. Ik wil het geen machtspositie nemen, alleen ja, we bepalen wel een gedeelte de muziek wat er boete gedraaid wordt. Alleen de mensen weten ook wel dat de DJ's zien bekend en op het moment dat mensen echt zeggen van eigenlijk wil ik dit nummer huren, dan weten ze altijd wel de DJ's te bereiken of ze weten mij te bereiken van Alwin zorgen ze even dat dit nummer gedraaid gaat huren. Er zit een verschil zeg ik altijd tussen binnen- en de boete vastlovend. Boete vind ik meer een traditionele vastlovend en binnen is een wat commerciëlere vastlovend. Waardoor er wel een andere sfeer in zit. Dus. En komt dat ook door de muziek of komt dat omdat ze boete of binnen steeds? Ik denk dat boete is het altijd weer net wat anders, omdat ze toch altijd net iets meer ruimte heeft. Dus er is altijd iets meer bewegingsvrijheid als in een bomvolle kroeg. En ik denk dat de mensen ook die in de kroeg staan, andere gedachtegang erbij hebben als de mensen die boete stonden. Boete hebben ze vaker mogelijkheden tot ludieke acties en er zien nog steeds meer gekke dingen die er uitgehold worden. En wat vinden ze zelf het leukste? Zelf op mij echt een boel van inzet is nog altijd op de zondag over de Joekspellenparade. Omdat het gewoon de pure vastlovend voor mijn gevoel is. Omdat ze gewoon echt inderdaad alle kanten op kunnen gaan en alle Joekspellen zien erbij en die draaien gewoon hetgene wat ze leuk vinden. En ze zorgen er echt voor dat de hele parade gewoon gaan op zich opstaat. En dan ben je ook een keer prins geweest daar? Ja, prins bij de Vegas geweest 2 jaar geleden. Ja, dan maakt ze het helemaal mee. Dan is het mooi om mee te maken dat ze een keer een heel ander verschil ziet. Als dat wat ik altijd aan het doen ben is aan het werk. En dat is, ja, dat zal ik ook niet meer vergeten. Ja, da ba da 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 da. Wat doet dat? Schudden we eraf.
heb eigenlijk nooit echt last van. Maar de mensen die slapen, de wereld geen dik. En dan zwaai ik nog, want Tom blijft nog ja, ja, la, la, ja, la, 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 la. Hey, ja, la, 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 ja. Ja, la, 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 ja, la, la, la. En dan zwaai ik nog Brabant, want Tom blijft. Zwaai even de overkant, zwaai even. Ja, Ruud, hoe best het? Hey, achter het publiek, Oh my God, yeah. want we houden net over de Maas en overkant, daar ligt natuurlijk Brabant, daarom even gezwaaid met z'n allen in Gennep. Hartstikke leuk Maar daar is ook grapje. de Niers. En de Niers, daar is op 1 januari altijd een bijzonder en fris evenement. Daar duiken ze in, zie ik. Ja, dat doen ze met z'n allen. En dan had ik John Hofman neer mij zitten. Dag John. Hey. Hey, als tu in die Niers springt, dan werden de lui langs de kant ook naar het geleugen. Ja, mij wel, ja. Maar dat doe ik niet meer. Dat hoeft niet meer. Is er met gestopt? Ja, ik organiseer dat en dan kunnen dat allemaal niet erbij doen. Maar ik denk, goed voorbeeld doet volgen, of niet? Ja, hebben ze ook altijd gedaan. Ik ben er destijds mee begonnen. Waarom? Omdat ik prins was en ik werd overal buiten gehaald. Ik mocht helemaal niks meer. En zeg het maar. En toen dacht ik van, blazen maar op. Ik doe dat gewoon op eigen gelegenheid. Dan gooi ik daar eens even... want ik was al een paar jaar met mijn kinderen naar Scheveningen geweest. Maar dan moeten we er smerig vroeg op 1 januari naartoe rijden. Dat is niks gedaan. Ik denk, dat kunnen we in Gennep verbeteren. Dus dan zijn we door in de Niers springen gegaan. Ja, ik geloof, is het zo druk dat er ook beelden van te zien zijn. Maar ik ken ze doen het zie is allerlei gezellige lui voor de monitor. En met hoeveel zijn ze dan zo 1 januari? Hoeveel lui krijgen er veel bij elkaar? Oh, ik zie er heel heel veel. veel. Er springen ieder jaar 111 mensen in. En dan is het op? Ja, het zijn er dik 111. De ene keer dik 111 en de andere keer dun 111. Maar we zeggen altijd 111. Ja. 1 januari. Ja, 1 januari. Positief weer of geen weer? Ja, en het gaat deur of het gaat niet deur. Dat is een beetje afhankelijk van hoe hoog of hoe leeg. Maar dat maakt niks uit. We doen het gewoon. Maar het is het alleen voor Gennepenaren of mag ik ook meedoen? Nee, we hebben internationaal. Want er zijn mensen die hebben meegedaan uit Colombia, uit Canada, uit Nieuw-Zeeland, uit Hommersum. Alle kanten. Maar een geboren dus met een soort van frustratie van die eigen prinschap. Dus het had eigenlijk alles met vasteloven te maken. Ja, de carnavalsclub die staat er ook helemaal achter, het Bombakkes. Doet ze ook met? Ja. Spring je erin? Ja, iedere prins wordt ieder jaar uitgedaagd. Alle prinsen uit de gemeente overigens. En bijna allemaal zijn ze erin gesprongen vanaf. Had Stefan zich al ingeschreven, de nieuwe prins? Had hij er gesprongen? Nee, dat moet hij nog gaan doen. Hij is nog prins. En 1 januari, dat is zijn laatste daad voordat hij aftreedt. Dan mag je in de Niers. Ja, dit is nu reclame. Sorry. Hij had het in de proclamatie staan dat hij het gaat doen. Dus dat, er is nu flink reclame gemaakt, dus volgend jaar 1111 deelnemers. Ken dat? Ja, dat gaan we doen. Maar het is hier op deze boot zo verrekkers heet dat je mij al zin hebt om nou... Maar ja, het gaat niet. We liggen op de Maas, dus het gaat niet, hè. Ja. Hey, het is zo heet dat voor het vuur ook de soep net nu gaat, maar ze zijn er gewoon gans het hos. Hij de soep, maak het laat! Goeie op allemaal, we zijn een feestje! Ik hoor het, we zijn een feestje! Ja, daar gaan we! 1, 2, 3, 4! Maak het laat voordat het te laat is. Maak het laat, maak het laat, maak het laat. Proost met ons op deze dag, want vandaag is het smerig geweest. Maak het laat voordat het te laat is.
juiste tekstjesmakers. Grus op hun klier, de langste blieven hangers. Strieken met de ier, maar het later dat het te laat is. Maar het laat, maar het laat, maar het laat. Proost met ons op deze dag, want vandaag is dus meer geweest. Maar het laat voordat het te laat is. Maar het laat, maar het laat, maar het laat. Het kriebelt weer in onze maag, voor ons goed zien heel om ons best. En de wekker verzetten en nou de juiste tijd paraat. Dus mag het laat, mag het laat, mag het laat. Oké, mensen, we gaan weer. De laatste seconde van het laatste oor. Het einde is in zicht, maar wij willen door. Loon ons niet om, wij blijven staan. Want het is hier nog niet genoeg. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Maar het laat voordat het te laat is. Maar het laat, maar het laat, maar het laat. Het kriebelt weer in onze maag. Voor ons goed zien heel om ons best. En de wekker verzetten nou de juiste tijd paraat. Dus mag het laat, mag het laat, mag het laat. Jazeker. Hij heet de Soeberthorst. Jongens, ik kom er even bij, hè. Ik had eens even goed geteld. Er wordt ooit met meer. Is er net nu al misgegaan met gewoon de druk en geld en gedeund? Nee, de soep is wat lauw vandaag. Maar we hebben een prins, een zomerprins in ons midden en een adjudant. En die hebben vandaag receptie. Dus vandoor dat ze er net bezig zijn helaas. Zomerprins? Leg goed. Ja, in Horst, Café de Beurs zit altijd een zomerprins in Horst. En dan is dat... Ik heb wat die een gratis beer verdiend, hè, jong. Ik huur het al, hè? Gratis beer, ja. Ja, zeker. Een beetje klaarmaken mag toch? Maar... nee, eigenlijk niet. Nee, oké, sorry. Moest ik gewoon door, maak dat doen. In de zomer is er altijd de zomercarnaval in Horst. Dus kijk, gezellig. Er komen altijd hele goede artiesten. En ja, dan maken we een zomercarnavalsfeest iets warmer dan normaal, dus dat is top. Dus de soep nog heter, hè? De soep is nog heter dan, ja. Jongens, we hadden het LVK nu net gehad. Reacties, boekingen, wie geeft zo gaat? Nou, reacties alleen maar positief. Echt ontzettend veel reacties. Boekingen giet ook de goede kant op. Volgens mij zou je bij gans carnaval alle dagen volledig geboekt kunnen zien. 2020 giet super goed, dus ja, dit hebben we echt niet verwacht. Zouden we geboekt kunnen zien, Hurig? Dat doet er niet? Moet zelf ook gefeest werden, of wat is dat? Ja, er moet zondag, maandag en dinsdag moet er zelf ook even iets zien om even een pilsje te drinken. Dat is ook belangrijk. Okay. Ja. Mag je nog één keer een Gennos applaus vuren? Hij de Soeberthorst. Jongens, dan mag ik dit De microfoons komen terug. Vier komt op zoek naar het schönst verseerde Vastelovenscafé van Limburg. En de vuur komen voor uit in Echel, café bij Manders. Die zijn verdig voor de Vasteloven. We gaan eens even naar de foto kijken. Oh, de flesjes hangen al op. Dat ziet er fantastisch uit. Die zijn dus ook genomineerd, zeg maar. Ja, en komen ze zelf al eens een keer in een hartstikke leuk café. Geef het dan even door dat ze zich aanmelden op L11 Facebook. Vrijdag dan maken we via de winnaar bekend. Dus we hadden nog geen plaatsjes. L11 Facebook, schöns verseerde Vasteloven Café. Bartje, als er nog een vriendje? Ja, zeker. Oh, dan wat goed aan. Daar gaan we, hey! Nu boemel met ons in bootje. Vasteloven vieren op de Maas. Vandaag in ons vlootje. Dansen, vieren, zingen, vertellen, zwieren en spring op de B. Hey, B, van Einde tot de Bokkerijk. Oosterboer, hey! Jongens. Even een sprintje, maar zo kreeg het wel weer. Ruud, wat een avondje. Ja, wat gezellig, hè? Ah, man, hè. Hey, nog één keer, wie zit dat nu met dat stuurboord en bakboord? Dat hou ik nog niet in de gaten. Stuurboord is waar de duim links zit. Waar de duim links zit, is stuurboord. Ja. Nee, gewoon er niet goed komen. Hey, dan kun je misschien wel. Links. Vermont de morgen nog? Arsje.
Het gezellig toch, als, hè? ja, als het net zo gezellig werd als hier, dan zitten we goed, hè, Ruud. We gaan straks lekker slopen, rustig aan. Iets nog even de Ruud met een buurt. Besmurg en arsen. Vaarwel. Rusten. Maar mannen, kennen jullie de 2 geheimen van een goed huwelijksleven? De 2 geheimen. Ten eerste, als je fout zit, geef je direct toe. En ten tweede, als je gelijk hebt, houd de mond. Ja, mannen, vroeger gingen we nog dansen en chansen, hè. Tegenwoordig doen ze chatten en internetten. Want Kuip, mijn beste kameraad, die heeft op late leeftijd nog een Belgische vriendin gekregen. Molly. Kuip heeft Molly leren kennen via de computer. Maar volgens mij had je de virusscanner niet aanstaan. Want ik zeg tegen Kuip, ik zeg, zet wel een goede dag achter werk. Oh, zit je door zitten in mij. Kuip en Molly die wonen samen. Wij zijn nog getrouwd. In de kerk. En voordat ik trouwde moest ik van mijn moeder naar de biechten. Ik stapte in de biechtstoel in. Ik wist niet wat ik zoog. Een minibar. Fles wien, duurske pinda's, tablet chocola. Ik zo tot de wagen, komt de pastoor eraan. Ik zeg, maar pastoor, wat is dit hier toch veranderd van vroeger tegenover nou? De roet, zei hij, je zit op mijn plaats. Ja, er is een heel verschil tussen het huwelijk van vroeger tegenover nou. Vroeger, toen had je de elders verschillende kinderen. Ja, eerlijk waar met mijn petekind Olga. 5 jongens. 1 uit haar eerste huwelijk, 1 uit haar tweede huwelijk en 3 van haarzelf. Want ik weet nog toen de tweede geboren was, wij in het ziekenhuis op kraamvisite. Die baby bekeken, stond er zo'n man van een jaar of 70 aan bed. Ik zeg, proficiat, je ziet zeker de opa. Nee, zei hij, ik ben de vader. En al de motor moet de draaiende houden. Ik zeg, dan moet je nou wel eens olie verversen, want dit is een broene.